Dries, jij kunt terugkijken op een leuke zomer volgens mij met een aardige zomerhit met je collega Tino Martin. Ja, ik heb nu 2 duetten achter de rug. Eerst een met mijn zoon en toen een met Tino. Zijn allebei redelijk succesvol geweest. Met Tino stonden we zelfs een keer op plaats 3 volgens mij. Ik volg alle lijsten. Nou moet ik weer even alleen mijn eigen stijl weer oppakken. Ik heb een liedje gemaakt, of Bram Koning heeft een liedje voor mij gemaakt waar ik van denk, dat zet elke kroeg meteen op zijn kop. Niet een mooi luisterliedje, maar het is feest. Ik heb vorig jaar iets gedaan in een theater, 30 jaar Dries. Daar had ik meteen de smaak weer te pakken. Met diezelfde band wil ik in Amsterdam. Ik heb het de eerste keer in Amstelveen gedaan en nu wil ik het in Amsterdam doen. We zijn bezig met de stad Schouwburg en met Carré en het nieuwe De Lamar. En dan ben ik aan het kijken bij wie ik eigenlijk het meeste welkom ben. Ik heb het ooit mogen doen in Carré in 1996 en in 1995 in het Concertgebouw. Nou ja, door vorig jaar, door weer eens met een band van 20 man achter je voor een zaal te zingen. Ja, eigenlijk voor mensen die voor jou komen. En normaal gaan wij het land in en dan moet je maar afwachten wie er staan. Nou, dat vond ik wel weer een fijn gevoel en dat ga ik weer een keer doen. Ik heb een klein team van mensen die me helpen en dat is wel heel leuk. Maar in Amstelveen wist ik zowat precies waar iedereen zat in de zaal ook. Dus ik ben wel een soort control freak. Ik denk dat het in februari gaat gebeuren. Ik ben eerst even te gast bij Tino Martin, die ook 2 concerten geeft. In diezelfde zaal waar ik het vorig jaar deed, in Amstelveen. En dan ben ik bij hem weer even te gast voor ons duet. En misschien een liedje alleen.